2 keer per jaar, in april en in september, is er een grootse agrarische beurs in Beaucroissant. De herfstmarkt is de grootste en de grootste markt in Frankrijk. Vanuit het hele land komen handelaren en bezoekers naar het kleine dorpje in de Isère, 30 kilometer ten noordwesten van Grenoble. De markt begint op vrijdag, maar de dagen ervoor wordt nagenoeg al het vee al gebracht. Internationale handelaren en keuterboeren laten hier hun mooiste beesten zien. Ze worden uiteraard nog wel even opgepoetst. Naast groot en klein vee wordt tevens veel technisch materieel tentoongesteld. De machinerie wordt echter niet altijd even groots gelost. Voor de komst van het grote publiek wordt een en ander nog even klaargemaakt en opgepoetst. Het lossen van het grootvee gaat tot diep in de nacht door. De beesten zijn vaak lang onderweg geweest en zijn moe, wat soms voor spectaculaire beelden zorgt. Petite, attends, je vais te chercher, tiens. Attache là. Là, on va l'attacher, attends 2 minutes là. T'as 2 doigts près, j'y prends le bout. De volgende ochtend begint de drukte al vroeg. Hordes bezoekers stromen binnen. De organisatie is in al die jaren strak opgezet. Il est capable de marquer sur le journal demain. Voleur d'électricité. Nous mettons à disposition une semaine avant à peu près une équipe par jour de 10 personnes. De pers is druk in de weer en de gasten verzamelen zich om 10 uur op de stand van de departementale raad voor de formele opening. Monsieur le préfet, madame la députée. Aangezien ik mijn grote camera bij me had, kon ik gewoon aanschuiven. Maar het duurde wel even voor de pasties openging. Monsieur le vice-président du conseil général de l'Isère. Vrijdag is traditioneel de dag van het vee. Ze zijn er ook in alle soorten en maten aanwezig. Het hoogtepunt van de veemarkt draait om de Charolais, een bekend ras van Franse vleeskoeien. On voit que quand on le prend, on sent que quand même ce morceau-là, on le sent. Et de largeur.
et puis on va dire de poids. 226, Kevin. Joujou, 209, bien qu'il va se rendre. Tous ces animaux reviennent et on va vous demander qui. Bon, là, disons déjà dans un premier temps, d'apprécier un petit peu le volume, enfin les volumes des animaux, c'est-à-dire leur nom. Et donc, en race charolaise, la reproduction. De wedstrijdkeuring is hoogst serieus, want de uit te reiken prijzen zijn van groot belang voor de eigenaren. Maar de beesten zijn niet onder de indruk. Bovenop de heuvel, de Colline de Parmenie, staat een oud Karthuizer klooster. Hier kan je lezen over de tragische geschiedenis van de markt. 14 september 1219 was een belangrijke feestdag in Grenoble. Er was een grote markt en er waren veel bezoekers. In een hoger gebied, bij wat nu Bourg-Toissaint heet, bevond zich het natuurlijke meer van Saint-Laurent, dat 28 jaar eerder door een aardverschuiving was ontstaan. Tijdens een grote stortvloed op 14 september brak de dam door en overstroomde het achterliggende gebied. De vloedgolf veroorzaakte zo'n 5000 doden in Grenoble. Honderden overlevenden vluchtten naar Beaucroissant, waar een dorp voor hen werd opgericht. Door de gunstige ligging op de handelsroutes ontstond in Beaucroissant een nieuwe markt. In de middeleeuwen groeide deze uit tot een internationale ontmoetingsplek die in zijn hoogtijdagen wel 17 dagen duurde. La photo ici, vous êtes directement dans la cuvette des toilettes. Là, regardez ce qui se passe. Nous, on va pénétrer dans le tuyau, on va se comprimer dans l'appareil tue. La construction est devenue vraiment d'assainissement, distributeur exclusif. Beaucroissant telt slechts 1250 inwoners, maar de dagen dat de markt zich er manifesteert lopen hier zo'n 800.000 bezoekers rond. De markt is inmiddels uitgegroeid tot een jaarlijkse nationale beurs, uniek en groots in zijn soort. Je vois ton mulet, Stéphanie? Les moutons. Ander hoogtepunt van de jaarmarkt vormen de landbouwmachines. Meer dan 200 bedrijven exposeren hier hun laatste modellen, van trekkers en gravers tot grasmaaiers en handgereedschap. Van onmetelijk groot tot miniatuur, het is boeiend voor iedere bezoeker. En agri, on en a quelques-uns qui sont là, mais très peu quoi. C'est une nouveauté. Pour l'instant, il n'y a pas encore de nouveauté. Il est beau le poil. Il y a 10 en tout. Là vous avez une noire. Alors, je rachète. Regardez, un peu, souriez, vous êtes filmé. Si vous mettez une lapine... Van 14 tot 16 september 2019 vindt de 800ste editie plaats. Men verwacht zo'n 1500 exposanten die hier dan hun groot, klein en pluimvee aan het publiek laten zien. Non, on n'a pas de...
Ongetwijfeld wordt er ook dan een en ander meegenomen voor in de tuin of in de keuken. Al met al is de markt een bezoekje meer dan waard. Ook wanneer je geen zakelijke interesses of culinaire plannen hebt. Ah, c'est gentil, hein. Regarde, ce soir, sur 23.